Ik wil nu het hele verhaal horen. Het was een ongeluk, zei je. De waarheid, Job. De caravan. We reden ermee van de trouwlocatie naar het feest. Hij was dus niet gestolen? Nee. Wie reed er? Anna. Het eerste stuk. We reden over dat weggetje. Steeds harder. Wilder. We hadden lol. Hij was leeg. En hij zat goed vast, dachten we. En toen wilde Rover een stukje rijden. Het kon geen kwaad. Dachten we. Ik bedoel, had het vaker gedaan. Klein stukje. En in de bocht schiet de caravan los. Botsing. Vonken en we wisten niet dat Sascha in die caravan zat. We waren alleen bang voor de cadeaus. Toen zijn jullie gewoon weggegaan en naar het feest gereden. Omdat we overreden, we waren niet verzekerd. We waren strafbaar. En in paniek. En toen belde jij ook nog. Met Sjoerd, ja. Ja, en die zei in een opwelling dat de caravan gestolen was. Een paar dagen later hoorden jullie wel dat er iemand in zat. En dat het Sascha was. Lijkt mij een prima moment om de waarheid te vertellen. Dat heb ik ook voorgesteld. En Rover ook. Maar Sam die was bang voor haar sportcarrière en Anna voor de gevangenis. En Sjoerd? Vel tegen.